Vierde verdachte vandaag voor de rechtbank in drugzaak Bulkterminal Zeeland. De man zou grote geldbedragen hebben witgewassen voor een van de directeuren. En verder in deze uitzending. Deze hoepel gaat kijken waar zoet water zit. En toeristen even niet op de foto met Michiel. Goedenavond. De zaak lijkt bij elke zitting omvangrijker te worden. De rechtszaak tegen de 3 directeuren van Bulkterminal Zeeland in de Vlissingse haven. Vandaag was de 5e voorbereidende zitting. En de focus lag vooral op een recent aangehouden 4e verdachte. De 55-jarige David F. werd een paar maanden geleden aangehouden in Litouwen. Dit gebeurde nadat het Openbaar Ministerie een Europees aanhoudingsbevel had uitgevaardigd. Volgens het OM zou de man meerdere keren geldbedragen hebben witgewassen voor Jacco G., de algemeen directeur van Bulkterminal Zeeland. Na zijn aanhouding is hij overgebracht naar Nederland en vandaag liet hij zich voor het eerst zien in de rechtbank van Breda. En daar is ook verslaggever Rick Bolt. Ja, Rick, vertel eens wat meer over die 4e verdachte. Het gaat dus om een 55-jarige man uit Litouwen. Hij verblijft ook veel in België. En hij heeft ook allerlei bedrijven gehad in Dubai, in Londen en ook in België. Dus eigenlijk zie je hem op allerlei plekken terugkomen. Het OM verdenkt hem dus nu van om geldbedragen te hebben gewassen voor Jacco G. En dat betekent eigenlijk dat het geld dat op een criminele manier verdiend werd, op een nette manier in de administratie verwerkt moest worden. Zodat dit gewoon gebruikt kon worden door de algemeen directeur. En hoe deden ze dat dan? Nou, het OM zegt, ja, wij zien allerlei facturen wel vertrekken vanuit de bedrijven van Jacco G. naar deze persoon. Alleen, ja, we zien er nooit echt diensten of goederen voor geleverd worden. En als je die bedragen bij elkaar optelt, dan gaat het al ruim om €1 miljoen. En nog iets anders wat vandaag duidelijk werd, is dat medeverdachte Code K verklaard heeft tegenover de politie dat hij regelmatig in opdrachten van zijn mededirecteuren grote tassen vol met cash zou hebben moeten afgeven aan ene David. Nou, dat is natuurlijk ook wel een gek verhaal. Ja, en zijn er nou verder nog ontwikkelingen? Nou, vandaag werd duidelijk dat het OM ook graag een ontnemingsvordering wil starten tegen de directeuren. Dus dat ze het crimineel verdiende geld weer willen afpakken van die directeuren. En ondertussen merk je wel dat de spanningen tussen de advocaten van de directeuren en het Openbaar Ministerie en de rechtbank, dat die spanning wel groeit. Er is een hele hoop wrijving tussen hen. En de rechtbank waarschuwde vandaag een van de advocaten zelfs van, ja, let wel op je toon, wij zijn hier niet van gediend. En ondertussen is men ook nog heel druk met de afhandeling van alle zaken rondom het bedrijf Bulkterminal zelf. De sluiting door de burgemeester van Vlissingen van het terrein waar Bulkterminal Zeeland op gevestigd was, is ondertussen opgeheven. Ook is er een nieuwe gebruiker voor het terrein gevonden, windmolenbedrijf Bo Terminals. De curatoren van Bulkterminal Zeeland gaan ondertussen nog wel door met de rechtszaak tegen de gemeente Vlissingen. Ze zijn het niet eens met de sluiting en stellen dat deze onrechtmatig is. En daarom treffen ze elkaar binnenkort bij de bestuursrechter. Ja, en tot slot, Rick, vandaag dus weer de voorbereidende zitting. Wanneer krijgen die directeuren nou te horen welke straf hen te wachten staat? Ja, de verwachting is dat dat eind van het jaar toch wel gaat gebeuren. Er is nu een voorlopige planning van de rechtbank om in de tweede helft van november hun zaak inhoudelijk te gaan behandelen. Daar zijn dan 10 dagen voor uitgetrokken, maar ja, dat is nog wel een voorlopige planning. Dankjewel, Rick. Je ziet hem misschien wel deze week als je omhoog kijkt, een vliegende hoepel. Het is geen vliegshow, maar serieus onderzoek. Er wordt in kaart gebracht of er onder onze voeten zoet of zoutwater zit. Laag over dorpen en akkers zweeft een opvallende hoepel vol meetapparatuur. Daarmee brengen onderzoekers in kaart waar Zeeland nog zoetwater heeft en waar het zout oprukt. De vlucht vanaf vliegveld Midden-Zeeland is een belevenis. Emotioneel moment. Ja, waarom? Nou, hier hebben we jaren naartoe gewerkt. Er zit heel veel voorbereiding in.
En het is voor mij als medewerker ook gewoon heel interessant op het terrein waar ik actief ben. Tot begin september scheert de Deense helikopter laag over het Zeeuwse land. Mooi om te zien, maar ook best spannend. Farmhouses, townhouses, small villages, bigger villages, cities, all over. You guys are quite a lot of people on not that much space. 10 jaar geleden vloog er ook zo'n meethelikopter over Zeeland. Toen als nulmeting. Straks kunnen onderzoekers zien wat er in die tijd is veranderd. Bijvoorbeeld bij de zoetwaterbellen onder onze voeten. Die kunnen groter of kleiner worden, afhankelijk van een neerslag. En ook afhankelijk van hoeveel water er eventueel onttrokken wordt uit zo'n zoetwaterbel. Voor irrigatie of voor drinkwater. En die verandering die is heel interessant om na te gaan. De metingen moeten straks laten zien of Zeeland aan zoetwater wint of verliest. Een uitkomst die telt, juist in een provincie waar elke druppel belangrijk is. Het slachtoffer van de brand in Burghaamstede van gisterochtend is inderdaad de bewoonster van het huis. Dat laat de politie weten. De brand werd ontdekt door een voorbijganger. Er is nog medische hulp gekomen, maar de vrouw overleed ter plekke. De leeftijd van het slachtoffer maakt de politie niet bekend. Hoe de brand kon ontstaan is nog onduidelijk. Een houseparty zaterdag hier bij Michiel de Ruiter op de boulevard in Vlissingen. De gemeente heeft toestemming gegeven, dus het feest is definitief. Zo'n 1000 mensen passen er op het pleintje bij het standbeeld. Van 2 uur 's middags tot 11 uur 's avonds even geen plek voor toeristen, tenzij ze een kaartje kopen voor de danceparty. Tijdens de Schouwse Jutterdagen worden de stranden opgeruimd. Niet door volwassenen, maar door kinderen. En om het een beetje leuk te maken, heeft de organisatie er een spelletje van gemaakt. Wat is er leuker dan een bingo te doen en de kleintjes mee te nemen met de dingen die ze kunnen vinden op het strand. Zowel afval, maar ook gewoon natuurlijke materialen. De kinderen zijn in ieder geval enthousiast. Dan ga je echt dingen zoeken die op je bingo-kaart staan. En dat vind ik heel leuk om te doen. Na een half uurtje zoeken konden ze al behoorlijk wat afstrepen. Een blikje, zeewier, schelpen, zelfs een krab. We hebben ook allemaal krabben gevonden. En allemaal nog meer kleine plasticjes en vorkjes. Kijk, en zo is het strand hier in Renesse dankzij hen toch weer een heel stuk schoner. Het gebied Kronenveld is dé locatie voor nieuwe woningen in Middelburg. Dat vinden mensen die tegen de plannen zijn om kleine wijkjes te bouwen in de landelijke groene omgeving van de stad. Middelburg heeft toegezegd de mogelijkheden van Kronenveld te onderzoeken, maar tot nu toe komt er nog weinig van de grond. Kronenveld ligt in het noordoosten van Middelburg, tussen de N57 en het kanaal door Walcheren. Een aantal oppositiepartijen vindt het een goede plek voor grootschalige woningbouw. Ja, wat ons betreft wel. We hebben het college meerdere amendementen gevraagd om daar serieus onderzoek naar te doen. We zien dat Middelburg populair is en dat we woningen nodig hebben. En dit zou voor ons een prima locatie zijn om daar ook echt volume te creëren. Maar dat onderzoek naar woningbouw in Kronenveld laat op zich wachten. Wij blijven daar in ieder geval wel scherp op controleren richting het college. En als dat onvoldoende wordt gedaan, dan zullen wij het zeker in ons verkiezingsprogramma meenemen. Want wij willen echt de keuze maken om hier echt een volwaardige wijk neer te zetten. In plaats van overal vlekjes van huizen waarmee we Middelburg volbouwen. Een van die vlekjes van huizen komt in het landelijke Brichtdamme aan de noordkant van de stad. Hier wil de gemeente 165 woningen bouwen. Dat besloot de raad in januari, maar er waren veel twijfels en kanttekeningen. Eigenlijk vond niemand het een goed idee, maar ze hadden geen alternatief. Vandaar dat wij als actiegroep hebben gezegd, ontwikkel nou een alternatief waar je ook wat grootschaliger kunt bouwen voor de toekomst. En is die toezegging van dat onderzoek in Kronenveld, is dat een soort doekje voor het bloeden geweest? Zoals het nu uitgevoerd is wel, want ze hebben het niet gedaan. Ze hebben alleen het oude onderzoek met een briefje naar de gemeenteraad gestuurd van er waren bezwaren, dus het valt af. Het bouwen in Kronenveld wordt door ambtenaren en politici wel de sprong over de N57 genoemd. Alsof je naar een andere planeet gaat. Het wordt eigenlijk als te ver en te groot gezien. Nu heeft Middelburg een woningopdracht van 1200 nieuwe woningen tot 2040. En dat is een bescheiden opdracht. Je zou van de Zeeuwse hoofdstad misschien wat meer ambitie mogen verwachten. Nee, dat is overeengekomen met het Rijk in de provincie, maar wij zien inderdaad wel meer potentie in Middelburg. We zien dat Middelburg groeit en die prognoses zijn er voor de langere termijn ook. Dus
Om hier een volwaardige wijk neer te zetten, dat zou inderdaad mooi aan kunnen sluiten bij een ambitie voor de Zeeuwse hoofdstad. De wegen van de wijk naar de stad liggen er al, zeggen de voorstanders van bouwen in Kronenveld. En grootschalig betekent dat er niet alleen laagbouw zou komen. Wat ons betreft zou je hier ook kunnen overwegen om de hoogte in te gaan. Hoe hoog? Nou, ik denk niet te hoog, want dat past niet bij het karakter van Middelburg. Maar om te voorkomen dat we alle groene stukken dicht bouwen, lijkt ons, als we de hoogte ingaan, de plek aan het kanaal een mooie voor de hand liggende keuze. De gemeente Middelburg heeft in februari een memo naar de raad gestuurd en vindt dat de zaak daarmee is afgerond. Er is geen nieuw onderzoek naar woningbouw in Kronenveld gestart. Top wielrennen in Zeeland. Morgen de Renewy Tour strijkt neer in Zeeuws-Vlaanderen. Een wedstrijd van het allerhoogste internationale niveau. En zometeen is de ploegenvoorstelling in Terneuzen. En daar is ook onze verslaggever Roeland van Vliet. Ja, Roeland, iedereen daar kijkt natuurlijk uit naar Mathieu van der Poel, hè? Ja, absoluut. Dat moet echt de publiekstrekker zijn bij deze ronde. Mathieu van der Poel reed een ontzettend goede Tour de France. In de eerste week pakte hij al het geel door een etappe te winnen. Uiteindelijk moest hij wel die Tour verlaten vanwege een longontsteking. En daar is hij nou na 3 weken van hersteld. En uitgerekend in deze Renewy Tour maakt hij zijn rentree. Er zijn natuurlijk wel heel wat meer mooie namen op de deelnemerslijst. Maar ja, hij steekt er wel met kop en schouders bovenuit. Ja, en die Renewy Tour die is echt dol op Zeeuws-Vlaanderen, hè? Ja, het is voor het 3e jaar op rij dat ze hier zijn. 2 jaar geleden was het al Sluis-Sluis, dat was een tijdrit. Vorig jaar begonnen ze met een etappe in Oostburg en die finishten in Aalter, net over de grens. En nu zijn ze dus een hele dag in Zeeuws-Vlaanderen. Ze beginnen in Terneuzen, finishen in Breskens. En dat is dus een hele dag aandacht voor Zeeuws-Vlaanderen. Ja, en wat denk jij nou over die etappe morgen met die finish in Breskens? Wordt dat een massasprint? Ja, normaal gesproken wel. Het is volledig vlak hier zo. Vlakker kan eigenlijk niet. Misschien gaat er wel een groepje rijden eerst hoor. En die wordt dan altijd wel teruggepakt. En dan zullen ze waarschijnlijk gewoon om 5 uur hier gaan sprinten. Alle topsprinters worden hier ook gepresenteerd. En het mooie voor het publiek in Breskens is dat ze daar meerdere keren langs gaan komen. Want er zijn ook nog 3 lokale rondes voordat er gefinished wordt. Dankjewel, Roeland. Ja, morgen om 1 uur start de etappe. Je kunt het bij ons volgen online via een liveblog. En na afloop is er ook een samenvatting van de wedstrijd te zien met reacties uiteraard. Veel zon vandaag en zomerse temperaturen. Het werd 27 à 28 graden. Morgen wordt het door de noordenwind wat minder warm. Het is wel nog vrij zonnig. Die zon die blijven we niet houden. Maar daar vertelt John Havinga je straks alles over. Dit was Zeeland Nu. Heel graag tot morgen en een fijne avond.